is toch iemand? De Heer Jezus heeft zo'n leven gehad. Maar hij heeft nooit gezondigd. En om bij God te komen, heb je het schone leven, niet jouw eigen leven, maar het schone leven van de Heer Jezus nodig. Dat als God naar jou kijkt, dan ziet hij jou niet, maar hij ziet dat leven van de Heer Jezus. Daarom, rechtvaardiging is dat jij dat schoon leven van de Heer Jezus ontvangt. Wat gebeurt er? Jij ruikt eigenlijk. Heeft de kinderen al gedaan? Zegt, ik geef dit, dat. Wat gebeurt er? Jij komt voor de Heer Jezus en daarom is zonder besef, en dit is zo belangrijk, dat je ziet maar wie jij bent in Christus. Voor je tot Christus komt, wie je bent als zondaar. En je ziet je zonde en je zegt, Heer, wilt u mij mijn zonde vergeven? Ik wil u mijn zonde geven. Wilt u mij vergeven? Wilt u dit wegnemen? En dan zegt de Heer Jezus, ik geef jou mijn schoon leven. Nou leg je dan kinderen nog uit. Jouw zonde voor zijn schoon leven. Zijn kleed. Wie van u heeft al ooit in de Bijbel geleerd van dit? De kleed van gerechtigheid. Rechtvaardigheid. Heb je dat gelezen? Nou, om het voor u verder uit te leggen, is de volgende. Dus alsof jij jouw zondigheid aan het kruis van de Heer Jezus, zoals Colossenzen het zegt, vastnagelt. En de Heer Jezus zegt, ik geef jou mijn schoon leven. Dat vindt als het ware een ruilactie. Jij ontvangt nieuw leven in jou, dat klopt. Maar je krijgt ook een nieuw kleed. Nou, ik heb al een kind gehad bij mij voor. Dat ik zeg, als je in de Heer Jezus geloven komt, dan heb ik een kind hier voor mij. Ik zoek altijd een vieste kind uit. En dan haal ik een heel vet laken uit. Ik zeg, het moment als jij in de Heer Jezus gelooft, dan neemt God, niet ik of enig iemand, en hij geeft jou dat schoon leven van de Heer Jezus. Dat als hij de hemel naar jou kijkt, dan ziet hij niet wie jij bent, hij ziet wie de Heer Jezus is. En hij ziet zijn schoon leven, en je had ooit gehoord in de Bijbel, in Christus te zijn. Zelf kom je nooit bij God, maar in Christus. Hier is het nou niet zo duidelijk, maar ziet u dat jongetje heeft overal rood op. Dan neem ik graag rood. En als God naar zo'n jongetje kijkt, zeg maar, dan zien er alle zonden, het moet veel roder zijn. Maar het moment als hij zijn vertrouwen, zijn geloof op de Heer Jezus gaat stellen, dan gebeurt het dat hij als het ware in Christus komt. Ziet hij nou zijn zonde? Nee hoor. Het bloed van Jezus reinigt alles. Hij is in Christus. Kijk God naar hem en zegt, je bent vergeven. En heiliging is nou weer het tegenovergestelde. Christus in mij. Dat hij mij steeds meer wil veranderen naar het beeld van de Heer Jezus. Dus wanneer jij tot geloof komt, wanneer jij vertrouwen, wanneer jij je bekeert, ja, ik weet, God doet het. Maar wanneer iemand en de Heer Jezus zegt, bekeer jou, kom tot hem. Wanneer dit gebeurt, wanneer iemand zijn vertrouwen op de Heer Jezus gaat stellen, dan gebeurt het dat God hem rechtvaardig verklaart. Hij krijgt dat schoon leven van de Heer Jezus. En het bloed van de Heer Jezus reinigt hem binnenlijk, maar ook voor altijd uiterlijk. Hij is in Jezus. En daarom kunnen wij praten van, als je echt tot geloven komt, blijf je altijd kind van God. Het werk wat hij u begon, zal hij voleindigen tot op de dag van Jezus Christus. Wat een moedig. Wat is dat geweldig. Wijs je kind op het woord van God. Je moet niet de hele tijd staan en boekjes en dingen gebruiken. Maar ik gebruik vaak Romeinen 10 vers 13. Daar staat, een iegelijk die de naam van deze Heer aanroept zal zalig worden. Wijs toch goed wat staat. Een iegelijk die de naam des Heeren aanroept, zal zalig worden. Betekent het wanneer iemand zegt, Heeren, zalig. Nee. Als je hele context leest,
Leg het uit op het niveau van een kind. Je gaat bij oma en opa spelen. En achter hun tuin op de boerderij was daar een oude put. Er is nog veel modder in, maar hij is nog een beetje droog. Dus zijn putten niet meer daar. Echt modder. Maar opa weet dat het gevaarlijk is, dus hij heeft planken er overheen gelegd. En opa zegt, ga daar niet spelen. Moet daar niet gaan spelen. En dan gaan we dan spelen. En dan gaan we. Kijk je. En dan breekt de kant van de put weg. Dan is gewoon in de grond. En je valt naar beneden. En je voelt, je zakt weg. Wat ga jij doen? Help! Roepen! En dan komt opa naar boven staan en dan zegt hij, eigen schuld, dikke bult, zit maar weg. Nee hoor. Hij komt en hij haalt je eruit. Het is wat die Bijbelvers zegt. Al wie de naam des Heeren aanroept. Als jij weet dat ik doe verkeerde dingen. Ik ben van God gescheiden. Ik geef me verdriet. Ik zie alle verkeerde dingen in mijn leven. En ik ga naar de Heer Jezus en ik vraag, vergeef me mijn zonde. Maar voor God jou willen. Ga nou een keer naar de Heer Jezus. En vraag hem. En geloof zijn woord. Dat hij jouw zonde zal vergeven. Want het staat. Al wie de naam, al wie is het al wie? Iedereen. Die zo bewust worden van wie en hoe groot, dat ze zondaren zijn, dat ze verloren zijn. En ze roepen God aan en vragen, red mij. Nou, de Heer is getrouw. Je ziet, wij proberen zo vaak kinderen in. We maken de muur hoger en hoger, terwijl God zegt, kom. Wij denken, en dit is een geweldige grote dwaling onder ons, wij moeten ouder worden voordat wij kunnen geloven. En de Heer Jezus heeft een 6-jarige kind in Mattheüs 18 tot zich gebracht. En zijn discipelen hadden ruzie over wie is de grootste in het koninkrijk. En toen zei de Heer Jezus, luister goed, hij zegt, als jullie niet worden als dit kind, 6 jaar oud, kan je het koninkrijk niet binnengaan. Jullie maken ruzie wie de grootste al binnen is en wie de belangrijkste in het koninkrijk wordt. Spurgeon heeft het zo goed uitgelegd. Hij zegt, wij denken, kinderen moeten ouder worden om te kunnen geloven. Maar de Heer leert ons, wij moeten als kinderen worden om het koninkrijk in te gaan. Als ik een kind vertel van Jona in een vis, als ze zeggen, vertel ik het aan sommige volwassenen en tieners. Ja. Wij moeten kinderen nodigen om tot God te komen. Ik ga dit snel door. Ik ga nou niet veel over de groene bladzijde zeggen, maar wanneer een kind wel, u weet en u ziet, een kind is God gelooft, is het heel belangrijk om een kind te leren om geestelijk te groeien. En ik ga het heel snel. Er is een steensonderlag wat u voor 50 cent kan kopen met zo'n kleine groene boekje en een hele denkbeeldige gesprek met het kind. Waar alles wat ik vanavond gezegd heb op staat. Maar ik kan, de groene bladzijde is dan niet helemaal uitgewerkt, maar dit is, je moet je Bijbel lezen. Ja, sorry mensen, moet. Als je geestelijk wil groeien, moet je je Bijbel lezen. Je moet bidden, met God praten, met het kind helpen. Het is de langste vinger. Om geestelijk te groeien heb je nodig om je niet te schamen dat je kind van God bent. Je moet uitkomen. Het is altijd de langste vinger, hij staat altijd uit. De ringvinger, ja, die kan omhoog, allemaal, maar ringvinger, als je het vasthoudt, hij komt niet omhoog. Dit is het vingertje dat als een kind van God bent, dan ga ik weer verkeerde dingen doen. Het is niet dat ik perfect of volmaakt ben,
Maar dan ben ik een stout kind van de Heere God en ik moet mijn zonde belijden dagelijks en vraag Heere vergeef mij en dan verder groei. Dit herinnert mij aan, je bent niet perfect, je gaat weer hier meer verloren, maar direct ken je het woord geestelijke ademhaling. Heb je al dat ooit gehoord? Nog niet? Oké. Ademhaling. Schone, zuurstof, lucht en adem. Koolstofdioxide gaat eruit. Weet je wat het mij als gisteren betekent? Adem de hele tijd, denk uit. Heere, vergeef mij mijn zonde. Maar we willen niet de vergiffenis accepteren. Wij komen niet dat die Heere zegt, als ik mijn zonde belijde, dan zeg ik, nou Heere, ik moet belijden, je bent zo vergeten. Maar hij zegt, zal hij mij de zonde vergeven en mij van, hoe heet dat, alle ongerechtigheid reinigen. Oh, dankjewel. En onze kerken leven met mensen die blauw in de gezichten zitten van uit. Dan zeggen we niet, dankjewel. Zijn vergiffenis te accepteren. Dat is pure ongeloof. Gewoon tot dit leren nu kennen. Ja, je gaat verkeerde dingen zeggen. Beleid dit. Maar weet dat de Heer zegt, als je dit beleidt, hij vergeeft. En accepteer. En dank hem. Dan gaat verder. Dat is geestelijke groei. De laatste vinger is de pink. Dit is een zwakke vinger die is zonder, de andere is het niet sterk. Maar met de hele hand samen staat die sterk. Ik wil afsluiten. En ik ga het nou niet... De Heer verwacht van iedere mens om te reageren. En dan zeg ik te reageren in actie. Dus iets wat God geeft, dat weet ik. Maar wanneer weet je, wanneer hier bij iemand echt is dat hij tot geloof komt, of wanneer er iets gebeurd is, wanneer hij zijn zonde begint inzien en daarvan afneemt. Wanneer daar berouw en bekering komt. Wanneer hij zegt, ik heb spijt, ik zie het. Het is niet net, ik geef toe dat ik zo maar ik heb echt spijt, ik zie wie ik ben. Heer, vergeef me. En daarom is het zo belangrijk, ik kan hier daar lang mee bezig gaan, om ook in de Bijbelverhalen ook duidelijk Gods wil zijn weet door te geven. Dat iemand zich niet been schuldig. En dan het als tuchtmeester naar Christus dus zeggen, Heer, vergeef mij, zodat ik zijn vergiffenis kan ontvangen. Maar de eer maak ik vandaag vooral bij wat ervan. Want dit is het probleem. Bij heel veel van onze mensen uit onze kerk. Zit ook bij Londen dus. Geloof en bekering zijn niet te scheiden. Jij gelooft wie de Heer Jezus is. En wat hij voor jou gedaan heeft. Maar je haat ook steeds meer de zonde en je wil je afkeren daarvan. Dus iemand die zegt, ik geloof in de Heer Jezus en zijn leven verandert niet. Sorry. Dat kan niet. En iemand die zegt, ik wil mij de hele tijd bekeren, maar ik kan mij niet aan de Heer Jezus toevertrouwen. Sorry, dat kan niet. De twee gaan samen. En om dit voor jullie uit te leggen, is daar ooit, en die zal een plaatje hier zien. Deze man. Dat is Houdini. Houdini is een van die waagkunstenaars geweest. En hij is hier bezig, ik heb echt op internet het gevonden. Ik dacht het was een verhaal, die was echt gebeurd toen. Je ziet, hij gaat hier over de Naamse rivier. En dit is, wat jullie hier aan deze kant zien, is bij de Niagara waterval in Amerika. Dat hij daar over ging lopen met zijn kruiwagen. En toen hij overgekomen zijn, ze allemaal, wauw, geweldig. En toen vroeg hij, denken jullie, en geloven jullie mij, dat ik met iemand in de kruiwagen of op mijn rug over kan gaan? En allemaal zo, ja, is dat. En toen zei hij, wie is eerst? Niemand. En toen zei hij de volgende interessante ding. Dan geloven jullie mij. Want geloof is niet weer dat ik het kan doen, maar jou toevertrouwen dat ik het doe. Ik wil vandaag voor jou vragen.
Geloof je dat